Het coronavirus luidt ook in Friesland het iepenbieren leven stil. In uw provincie zijn ontnota 14 besmettingen met het virus vastgesteld. De nieuwe gevallen Joert bin in Haas, de gemeente Tierkstra-Diel en de gemeente Ljouwert. De man uit de gemeente Ljouwert lag op de intensive care in het MCL en is Joert verstoorn. Hij heeft al langer een zwakke zoens. Bij de GGD is verslagjouwer Auke Zelderust. Ja, Auke, het eerste stergeval in Friesland is nou een feit. Ik neem aan dat dat ook bij de GGD het onkomt. Ja, ik denk dat het zeker het onkomt bij de GGD. Als we sjoggen naar de alroende weken, verleden weken die week bij de passenconferentie van het eerste coronageval in Friesland. Dat ging toen om een echtpaar van de kritiek. En nu nog net eens een week verderop hebben we het eerste stergeval in Friesland. En naast me zit Margrethe Graaf van de GGD. Ja, dat komt het on, neem ik aan. Ja, het is wat eerder als dat we misschien hoopt hier, altijd vanzelfs. Dus ja, inderdaad, er is de persoon op de 80-plusser op de IC is verstoorn. Ja, hij lijst zo'n snijn op de IC. Wat kun je zeggen over deze patiënt? Het was een man van in de 80 uit Leeuwarden. Zijn vrouw zat thuis ook in quarantaine en... ja, hij had al een zwakke gezondheid en is helaas overleden. Ja. Als we even sjoggen naar het aantal gevallen dat erbij komt is Joert in Friesland, dat binnen dan 3. Hoe moet ik dan cijfer duiden? Ja, je kunt het eigenlijk niet meer duiden. Op dit moment kunnen we eigenlijk alleen uitgaan van de ervaringscijfers uit de rest van de wereld. En dat betekent dat we eruit gaan van ongeveer 80% waar het verloop heel mild is, 20% die klachten krijgt en een aantal, een 2 tot 3 op de 100 die overlijdt. Wat kun je zeggen over die 3 naar je geval? Ja, eigenlijk is het een procedure zoals we die tot nu toe volgen. Dat betekent dat we iedereen die voldoet aan de definitie zoals de RIVM die heeft opgesteld, die gaan we testen. We gaan daar zuinig mee om, zodat de beschikbare materialen, mensen, middelen beschikbaar blijven voor zij die het hardste nodig hebben. Dat betekent ook dat de testprotocollen zijn aangepast en we nu dus voornamelijk kijken samen met huisartsen en andere artsen bij wie verwachten we dat het verloop misschien zwaar gaat zijn. Dus mensen die normaal ook in aanmerking komen voor een griepprik of mensen die al op leeftijd zijn, zwakkere gezondheid, die komen in aanmerking voor testen. En dat betekent dat je dus niet zoveel kunt zeggen over of dit nou alles is. Nee, want wat wij Biggelix binnenkregen op redacties, dat er zo'n leerling van een middelbare school in Ljouwert zo besmet was. Wat kan je daarover zeggen? Nou, daar is mij in ieder geval niks van bekend. Als hij in aanmerking komt om getest te worden, dan krijgen we daar zeker de uitslag van binnen. En voor de rest, als iedereen zich strikt houdt aan het feit dat je met klachten thuis blijft, dan kan in ieder geval het virus zich niet verspreiden. Ja, intussen is die leerlingtest, is het coronavirus ontoond. Als dat het geval is, dan is dat bij ons nog niet bekend. Wat verwacht je voor de komende dagen? Ik verwacht eigenlijk dat wij dit verloop ongeveer gaan zien, een paar per dag. Maar aan de andere kant, een virus is volstrekt onvoorspelbaar. Dus het kan zijn dat het in één keer heel hard gaat. Het kan zijn dat het even een dipje heeft. Ik hoop eigenlijk dat als iedereen voldoende afstand houdt en de mensen met klachten gewoon strikt meteen thuis blijven voordat ze zelfs hun eerste nies hebben geuit, dat we daarmee het virus zodanig kunnen vertragen dat we de IC-capaciteit beschikbaar houden voor de mensen die het echt nodig hebben. Die komt nu nog net onder druk in Friesland? Nee, op dit moment kunnen we dat nog aan. Maar er wordt wel gekeken, er wordt wel opgeschaald. Er wordt samengewerkt tussen de ziekenhuizen in het noorden en in het hele land. En iedereen bereidt zich er wel op voor. Dank u wel. Graag gedaan. Dankjewel, Auke Zelderust, de hebben de GGD op het Jereveen. Squalm bin dus dicht, de horeca had het warm sletten en de meesten die werken hier thuis. Dat is het beeld in Friesland, nadat het regeer juster strengere maatregels onkundigen in de strijd tegen het coronavirus. Minder mensen op straten en rustig in de winkels die het nog wel hier binnen. Friesland liet het bevijzen in de tijd. Hier in Balzert vernemen ze het effect van de oerheidsmaatregels. Nevens anders dan is het nou stil. Ja, dat scheelt meer dan de helft, ja. Maar je bent net benauwd voor het coronavirus. Je gaat nog wel gewoon de winkels in dus. Nou, dit is krek eventjes dat we eruit binnen. We gaan ook al een huisje appartementen.
En Koerdersdijk riet duidelijk minder verkeer joert. En in Ljouwert is het stil op stritten. In het centrum van de stad is het stil. En dat had weer zien gevolgen van winkels die het nog wel hier binnen. Ja, er komt geen geld binnen. Nou, en ja, wat voor invloed heeft het? We hebben een goed draaiende winkel. We zitten hier al 23 jaar, dus het erin goed. En we staan er heel goed voor wat dat gaat. Alleen ja, dat er geen omzet komt, de rekkers met wel betalen worden. En dat is afwachten hoe dat de komende weken zich ontwikkelt. En dat wij direct dicht moeten, ja of nee. Snijntemidje kondigde het kabinet al dat de horeca in ons land dicht moest. Een strop voor verskate restaurants. En dus hadden ze er bij deze pizzeria wat op betocht. Je moet wat, hè? Dus dan gaan we maar bezorgen. Ja. En heb je dat binnen 1-2 dagen geregeld? Ja, we hebben 18 mensen in ons personeelsbestand en die willen we natuurlijk graag aan het werk hebben. En ja, als we daar zelf nog wat aan kunnen overhouden, dan is dat natuurlijk hartstikke mooi. Maar we proberen vooralsnu gewoon de boel draaiende te houden. We gaan gewoon knallen. We zien het al. In Duitsland wil het regeer naast de horeca ook orenwinkels dichtsmieten. Die angst libbert ook bij ondernemers in Ljouwert. Ja, ik ga er vanuit dat ik van de week nog even ben. Alleen ja, dat ze jongens zeiden van ja, je moet de morgen van nou 9 uur met je mik dicht. Ja, dan is het helaas zo. En dan kunnen wij er verder niks aan doen. Schoolgebouwen bleven ook in Friesland joert voor een groot part leeg. De meeste baan die moesten thuis blijven en dus is het uitstoorn in het onderwijs. Goedemorgen allemaal. Zoals op christelijke basisscholen De Hoekstien in Zuisterveen. Er binnen wel een aantal leraren die geen klachten hebben. Ben komen direct, al binnen er net zo volle. Ook wij zijn toch wel verbaasd. Er zijn 3 kinderen op deze school binnen. En normaal wordt deze school door 160 kinderen bezocht. Daar zijn we dit weekend al mee begonnen. Met name ICT-coördinatoren van de school, de bovenschoolse ICT-coördinatoren. We hebben ook al zaken verspreid. We hebben vanmiddag een vergadering met de directeuren en de ICT-coördinatoren. Ja, en dan hopen we morgen woensdag zogenaamd los te kunnen. Op de scholen wordt alles kleermaken voor thuisonderwijs. Het is op het voortgezet onderwijs net oors. Ook op het Comenius in Ljouwert. Daar is nog een enkele leerling te vinden. Ja, mijn boek moest ik even ophalen van mijn examen die ik in juni heb volgens mij, of in juli. Het werk bij de receptie is ook oors als oors. Goedemiddag, locatie Samenhof Petra. Ja, het is even een beetje een aparte dag natuurlijk, omdat nu de school dicht is. En in die zin dat er dus wel leerlingen mogen komen om boeken op te halen. Ouders die bellen en ook vragen hebben natuurlijk van hoe het wel komt, hoe het niet komt. Er moet dan ook een protoregelen worden om de leerlingen van onderwijs te verstaan. Hier zullen ze oer op digitaal les gaan. Leerlingen krijgen een lesrooster online en moeten alle oeren orenopdrachten matchen. Zo blijft de structuur erin. Het is een oplossing, maar de controle op de leerlingen is wel kwijt. Een geluk bij een ongeluk is dat natuurlijk ook heel veel ouders gedwongen thuis zijn. En hun kinderen in ieder geval kunnen herinneren aan het ritme dat belangrijk is. Want ze moeten ritme houden. Dat en bovendien krijgen leerlingen ook concrete opdrachten. Dus het maakwerk, leerwerk en ook dingen die moeten ingeleverd worden. Dus daar zit ook wel enige druk achter. Richard Jansen is als docent metaal midden in de eindexamens van zijn klasse. Hij is blij met de digitale oplossing van de scholen, maar maakt het hem echt zwaar voor de leerlingen. Wij gaan er maar vanuit dat dus leerlingen goed ontwerp binnen. En wat ze doggen ze en wat ze net doggen, daar zullen ze uiteindelijk zichzelf aan te pakken hebben. En het is wel lastig om inderdaad dat dus te controleren. Daar ben je u zeker bewust. De bennenopvang die is wel iepen, maar net voor elke nien. Alleen nog ben mij orden in de zogenaamde vitale beroepsgroepen maar je haar een ben nog deel brengen. Bij bennenopvang De Regenboog in Kamminga-Bjorn is het mandje minder druk als oors. Normaal heb ik op maandag 11 kinderen. Dan staan we met z'n 3. Nou, vandaag zijn er maar 5 kinderen. En ja, we staan nu met z'n 2. Je kan het alleen doen, maar wij hebben extra schoonmaakmaatregelen genomen. Dus de ene is aan het schoonmaken en de ander die is met de kinderen bezig. De beslissing om Ben net meer op te vangen voelde Fries zwier. Wie vang je op en wie vang je niet op? We kregen het nieuws van Thuishuis is een stichting. En die hebben alles op alles gezet om ons zondagavond nog van alle informatie te voorzien. Wie mogen we opvangen, wie niet. We kregen een hele lijst met mensen uit de zorgsector. En het is alleen van belang als beide ouders in de vitale zorg werken. Dan mogen ze een kind bij ons brengen. En werkt een van twee niet in de vitale zorg, dan mag het helaas niet. Die moeten thuis blijven. Bij de bennenopvang wieren ze vol benauwd van reacties van orden, maar ze vernemen benammen dat er een soort begrip is.
Ik heb alle ouders gisteren een hele lange app gestuurd, uitgelegd van gewoon sorry, jij mag wel komen, jij mag niet komen. Gelukkig hebben alle ouders daar begrip voor. Die snappen ook dat ik maatregelen moet nemen met betrekking tot het coronavirus. En ja, het moet allemaal voor iedereen natuurlijk zo veilig mogelijk blijven. Dus ja, als je binnen kan blijven, dan moet je binnen blijven. Dus zo ook die ouders. Het stillezen van het duistig Libben had een soort consequenties. Bijgelijks van het iepenbier vervier. Want trein en bussen die rieden wel gewoon, maar de reizigers die lieten haar links lezen. Zo'n uur van de morgen op het station in Ljouwt. Gewoon wijs jocht het hier zwart van de mensen, maar nu is het praktisch leeg. Reizigers binnen er wol, maar volle minder. Want mensen is vregen thuis te werken, wat het kind al het eerst. Ik zou het kennen, maar ik werk in Ljouwt op kantoor, want ik ben heel soort belly. En dan moet ik wel een telefoon van mijn baas hebben, maar dat rent net altijd even goed. Dus ze zeggen wel, ja, de meeste mensen kunnen wel thuis werken. Maar ja, zo druk is bij ons op kantoor nooit. Dus de meeste mensen werken nog wel thuis. Dus ja, dan kan ik makkelijk even naar kantoor. Landmeter reizigen het elke dag met de trein naar het werk. Van het weekend vernamen de gevolgen van de coronacrisis al. Heel erg rustig. Het is vliegend week al begonnen, vliegend week het toontje al. Toen we er al direct zijn van ja, het is net zo goed. Maar dan is het wel een heel soort mensen die gaan dan net thuis werken. Of ze komen net, hier van het waan. En nou die squal ben ik net, hier is naar squal en dan wordt het helemaal rustig natuurlijk. Dan zitten we maar 4 of 5 in een coupé, dus dan houdt het wel op. Op het busstation is het beeld net oors. Bussen rieden wel gewoon nevens de tjenstregeling, maar ze binnen van een groot pad leeg. Enkel een paar passagiers hebben we vandaag, niet veel. Gekke gewaarwording, of niet? Ja, het is even wennen. Ja. Maar het wordt wel vervelend op een gegeven moment. Geen mensen in de bus. Je rijdt gewoon eigenlijk voor Jan met de kotte achteraan. Net zien stiende het gebrek aan passagiers, blauwe treinen en bussen, dan komt het hier gewoon rieden. En ook de horeca had een flinke klap gekregen door de nieuwe maatregels in het coronavirus. Restaurant Het Leven uit Ljouwert deelde daarom van de middag haar een eten uit. Mensen die net zo'n soort besteking hebben, kunnen juist bij het restaurant vergees producten ophalen die door voortgooid worden. Het Leven bleurt door de nieuwe maatregels mijn proteïnen zitten. Ja, toen dacht ik, ja, we kunnen 2 dingen doen. We kunnen het 3 dingen doen. We kunnen het weggooien. We kunnen het naar de voedselbank brengen en we kunnen ook gewoon een open bericht op Facebook zetten. Misschien dat er mensen zijn die niet bij de voedselbank aangesloten zijn en die toch in het minimum leven. En ik denk, ja, als we daar een paar mensen blij mee kunnen maken, dan ben ik daar heel blij mee. Alleen een paar mensen is toch, ja, zoals je ziet, toch wel uitgegroeid naar wat meer mensen. Het Facebookbericht is ook wat groter geworden dan ik had verwacht. Dus ja, we hopen dat, dat we genoeg hebben nu. De eerste mensen stien al een uur in het voor in de Riegen. Ze binnen maar wat blieft mij het initiatief? Ja, ik vind het goed dat ze minder bedeelde mensen helpen. Ja, het is toch een mooie actie zo. Ja, kijk, ik sta onder bewind. Ik heb een weekbudget van bijna niks. En door al dat gehamster van die hamsterraadjes grijp ik mis op de goedkope spullen. Dus al mijn weekgeld is opgegaan aan voor het weekend boodschapjes halen. Dus ja, ik moet toch ook wat om de rest van de week door te komen. De voedselbanken vinden het een mooi initiatief, maar hebben liever dat de restaurants het eten daar brengen. Wij hebben er echt wel plak voor om naar onze klanten te brengen. En dat ben eigenlijk de minder bedeelden in de maatschappij. Mensen vinden het allemaal een leuk initiatief. Mensen vinden het ook wel gezellig volgens mij. Het is niet een treurige bedoeling. Dus ik denk dat je het ook zo met elkaar moet hebben. Je moet elkaar een beetje helpen. En dat is een goede tijd, maar ook slechte tijden. Het coronavirus zorgt er echt voor dat rjochtbanken en rjochtshoven van 10 jaar dichtgaan. Alleen nog droomende zaken die het net wachten kunnen op een beslissing van de rjochter gaan terug. Van de rjochtbank kan het uitstellen van zittingen grote gevolgen hebben, zei strafrechtadvocaat Bart Canois. Nu minder zaken, straks meer zaken. Maar ik denk dat er zeker een probleem ontstaat met de zittingsruimte bij rechtbanken zelf, die al heel beperkt is. We hebben vaak te maken met zittingen die nog 3 maanden moeten worden aangehouden, omdat het nu niet lukt. Ja, als daar nog zittingen bij komen die vandaag en de komende weken niet doorgaan, zal daar even een opstopping komen. Canois kreeg het een soort telefoontjes van verdachten die het op dit stuit vastzitten. Voor gedetineerden betekent het heel duidelijk, en die telefoontjes krijgen we ook, heel veel onzekerheid. Wat gaat er nou eigenlijk gebeuren? Wat gaat er gebeuren met mij? Moet ik langer vastzitten? Als ik geen bezoek meer krijg, ja, dat zijn toch rechten die ik heb. Maar natuurlijk ook is er weer begrip voor de situatie. Maar het is een lastige situatie daarbinnen.